Hallo allemaal, in deze video laten we ons nieuwe logo zien, zitten we 5 uur zonder stroom en stellen we iemand aan jullie voor. Veel kijkplezier! Hallo en welkom. Zoals jullie zien hebben wij een nieuw logo geïntroduceerd. Waarom dit logo? Nou, zoals jullie zien zie je de hond boven op een heuvel staan hier in Bonaire. En hij kijkt eigenlijk de wijde wereld in. En wat wij graag willen laten zien tijdens ons vloggen is ons immigratieproces uiteraard. Maar goed, dat is een eenmalig ding. Daarna het leven in Zweden. Waar je dus nog heerlijk in een vrije, open omgeving kunt leven. En het reizen met onze camper straks. Dat alles vinden wij een gevoel geven van een vrij leven. Vandaar dat wij ook Free Living Life heten. Daarom kijkt ons hond uit op het vrije leven hier op Bonaire. En hebben we dat genomen als ons logo. Zoals je ziet kun je ons vinden op Facebook, Instagram en YouTube. Verder is er ook een website. Deze is nog in de maak, dus we hebben nog geen officiële websitenaam. Deze komt later ooit nog wel een keertje. Verder wensen we jullie veel kijkplezier en tot de volgende keer. Het is vandaag dinsdag en zojuist is bij ons de stroom uitgevallen. Het is nu 8:15, de stroom is sinds 8:15 ongeveer weg. Nu ben ik net wezen kijken waar de stroom uitgevallen is en dat ziet er heel leuk uit. Ga ik zo meteen filmen voor jullie. Nu hebben wij het geluk dat we daar op dat dak 3 zonnepanelen hebben liggen. En die aangesloten zitten op een lithium accu. Waarmee ik dus stroom kan maken, waarmee ik dus ook noodstroom maak. Dus onze koelkast, de koelkast van de gasten, die zitten netjes gewoon op stroom. Dus onze drankjes blijven koud. Dan ga ik nu even naar de plek lopen waar de stroom uitgevallen is. Nou, inmiddels ben ik op de plek des onheils. Ik zal je even laten zien wat er gebeurd is. Op Bonaire lopen alle kabels nog vrijwel boven de grond. Je ziet hier al 1 kabel loshangen, dat is 1 lijn van de 220 aansluiting zeg maar. En als je daar verderop kijkt, dan zie je dus het een en het ander op de grond liggen. Nu is er dus een vrachtwagen geweest met een veel te hoge lading. Zo, een busje verder door. Hey, joh. En die heeft dus de kabel, die van die paal, die dus afgebroken is, naar die paal, heeft hij losgerukt. En al die kabels liggen dus nu hier op de grond, door de bosjes heen. Er zijn dus twee grote palen zijn afgebroken. Hier liggen nog wat kabels door de bosjes heen. Ja, het ligt dus echt allemaal hartstikke afgebroken. Daarachter zie je de vrachtwagen. Die heeft dus een container erop staan waar bovenuit dik 1,5 meter nog iets uitsteekt. En ja, die dus dan dit veroorzaakt. Dus nu komt de elektriciteitsmaatschappij die komt 2 compleet nieuwe palen plaatsen. Plus alle kabels. Die zullen vervangen moeten worden. En dat zijn er nogal wat. Kijk, hier zijn ze al druk bezig om alles een beetje uit de grond te krijgen. Dus ja, dit is wat er dan gebeurt. En dat gebeurt niet 1 keer per jaar, maar meerdere keren per jaar.
Hallo allemaal. Hallo. Zoals iedereen weet gaan we naar Zweden. Maar we gaan dat niet met z'n tweetjes doen. Er gaat nog iemand met ons mee. Die hebben we nog niet voorgesteld. En dat gaan we in deze video doen. En degene die meegaat is 2,5 jaar oud op dit moment. En het is ons kind, ons harig kind. Ja. En hij heet Wolf. Heel veel haar. Wolf, even erop. Wolf? Oh, kijk eens. Kijk eens. Oh, ja. Wolf die komt van de Animal Rescue hier op het eiland. Ze noemen de honden die hier op het eiland geboren zijn en geen ras zijn, noemen ze East Pointers. Wolf kwam binnen bij de Animal Rescue toen wij daar werkten. Hij was toen niet een jaar. Hij was 4-5 weken oud, schatten ze. En hij was gedumpt in het afstandshok van de Animal Shelter. Op dat moment werkten wij daar als vrijwilliger. En ik had de belofte gedaan om geen honden mee naar huis te nemen. Maar ja, toen kwam er zo'n harig bolletje. En toen dacht ik, schat, dit is nou eens een hondje. Die moet je zien. Ja. En ook Joland ging overstag. Het was toch zo'n schattig beestje. Ja. En nu zijn we 2,5 jaar verder. En heeft Wolf zijn huisje, zijn mandje bij ons gevonden. Ja. En mag hij met ons mee emigreren naar Zweden en reizen met de camper door Europa. Ja. We moeten nog wel een dikke winterjas kopen, snowboots en handschoenen voor hem. Nee joh, dat is allemaal geen probleem. Hij heeft een dikke vacht. Hij is een van de weinige langharige East Pointers. Hij moet geplukt worden. Hij is vorige maand denk ik. Vorige maand is hij geplukt. 1 keer per kwartaal. 1 keer per kwartaal. Dus hij komt met een al iets dikkere jas. Eerst richting Nederland. En als we naar Zweden gaan heeft hij inmiddels alweer een wat dikkere jas. Wij zijn trouwens 11 september. 11 september. Ja, vanaf 11 september zijn we in Zweden. Het huurhuisje is ook inmiddels geboekt. Dus, maar goed, tegen die tijd zullen jullie dat vanzelf allemaal mee gaan maken en gaan zien. Ja. Nou, later over Wolf meer. Ja. Jullie hebben nu maar heel kort gezien, maar we gaan daar iets meer aandacht aan besteden in deze video. Ja. Hajo! Lopen wij weer verder. Hajo! Vond je dit nu een leuke vlog? Klik dan op abonneren en like deze video. Wil je meer van onze video's zien? Klik dan hierboven of kijk op ons kanaal. Tot de volgende keer. Ajo!